Zus en Jan en Toon, die zitten aan het taffelke onder de linnenboom bij de Naan. Stopte op een kier een open auto, zo met zijn dak open, met 3 pinguïns van achter erin. Olle, kijk nou toch eens daar zit zus. 3 pinguïns in de auto. Jean gaat erop af en hij vroeg aan die vent, zeg, 3 pinguïns, wat is dat nou? Hoe komt je daar aan? Oh, zit die 3, die hebben gewonnen op een kermis. Oh, lekker. En wat kun je dan mee doen? Die kun je toch niet houden? Daar kun je toch niks mee aanvangen? Zou je dan niet beter mee naar de dierentuin gaan? Ah wel, dat is een goed gedacht. Dat uur. Morgen ga ik door mij naar de dierentuin. Nog geen 3 dagen daarna ziet Jean diezelfde auto weer met die 3 pinguïns erin. En ze hebben alle 3 de zonnebril op. Maar luister Jean, zie je niet met hun naar die dierentuin gegaan? Jawel, zit hier, jawel. En dat was goed, hè? Maar vandaag over de Blankenbergen.